Nachtapotheek binnenkort dicht. Actie tegen komst bij Noël. Het is vandaag 13 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. Zoals het er nu naar uitziet, wordt de nachtapotheek van Medisch Centrum Weehof wellicht per 1 juli 2013 gesloten. De SP heeft zich vanaf begin dit jaar sterk gemaakt voor behoud van de dienstapotheek voor Venray. De voorgenomen sluiting per 1 maart ging toen niet door. Komende dinsdag stelt de SP vragen over deze kwestie in de gemeenteraad. De SP wil weten of het college het acceptabel vindt dat de dienstapotheek in Venray dreigt te verdwijnen. De partij roept wethouder Twan Jansen opnieuw op met de apothekers in gesprek te gaan en alles in het werk te stellen de dienstapotheek voor Venray te behouden. De SP wil ook weten hoe het zit met reiskosten en het vervoer naar een mogelijke verre nachtapotheek. De actiegroep Venray Pedovrij gaat komende vrijdag en zaterdag de straat op om mensen te waarschuwen voor de aanwezigheid van pedofiel Benno L. De voormalige zwemleraar woont sinds vrijdag op het terrein van de TBS-kliniek de Rooise Wissel in Oostrum. Benno L. heeft 4 jaar in de cel gezeten voor misbruik van tientallen zwakbegaafde meisjes. Zijn vrijlating werd enigszins vertraagd doordat meerdere gemeenten de toegang van Benno L. weigerden. Vrijdag lekte uit dat er toch een woning was gevonden en dit bleek in Venray. Benno L. is inmiddels aangekomen op het terrein van de TBS-kliniek. Hij woont in een zogenaamde resocialisatiewoning. Dat houdt in, Benno L. krijgt begeleiding en staat onder elektronisch toezicht, maar mag wel het terrein verlaten wanneer hij wil. De gemeente Venray heeft voorwaarden gesteld aan de komst van de veroordeelde zwemleraar. Volgens burgemeester Hans Gielissen wordt er zoveel mogelijk gedaan om herhaling te voorkomen. De komst van Benno L. heeft al voor diverse reacties gezorgd. Mensen vinden het over het algemeen een lastige situatie. Ja, je moet ergens wonen, hè. Dus we zijn natuurlijk niet blij mee, want ik kom van Oostrum. Dus we zijn er niet blij mee. Dus ja, waar moet je de man dan anders laten, hè? Ik vind het wel goed dat hij ergens kan wonen. Ik zou er zelf wat moeite mee hebben om hem, misschien is dat gevaarlijk om te zeggen, maar omdat hij in de buurt woont. Maar voor de kinderen in de buurt. Maar op zich vind ik dit een hele goede oplossing. We moeten het niet altijd zo zwart-wit zien. En het wordt altijd, als er kinderen in het geding komen, dat ouders bezorgd zijn, begrijp ik. Maar er zijn andere dingen waar ouders bezorgd over moeten zijn, wie ze heel gewoon vinden. Ik zou het fijn vinden als hij gewoon achter gesloten deuren bleef. Maar hij zit op zo'n resocialisatiewoning, dus ja, dan mag hij vrij, hij mag buiten de poort komen. En ik heb ook gelezen dat hij contact wil opnemen met zijn slachtoffers, laat ik het zo maar zeggen. Dus dat vind ik al heel bijzonder, dat hij zich bewust van wat hij teweeg brengt. Ik heb geen kleine kinderen, maar ik denk dat als ik kleine kinderen had, dat ik me zorgen maakte. Ja. Ja, alleen van de andere kant is nogmaals, die man moet ergens natuurlijk terecht kunnen. Alleen als het maar niet bij mij in de straat is. Alleen als iedereen zo reageert natuurlijk, waar moet die man dan blijven? Moet hem een macht zetten? Misschien een chemische castratie. Dat klinkt misschien heel erg ver hier voor de tv, maar dat zou misschien wel het beste voor die man zijn. De meningen lopen uiteen. Ook op internet is de discussie losgebarsten. Ondertussen is er ook een actiegroep opgericht, Venray Pedovrij. Oprichter Tom van den Hoek, die bekend staat om zijn rechtsextremistische opvattingen, is verontwaardigd over de komst van Benno L. en begrijpt het standpunt dat burgemeester Hans Gielissen inneemt niet. De burgemeester zegt dat het geen probleem is dat hij hier komt wonen en vindt het jammer dat zijn woonplek is uitgekomen. De taak van een burgemeester is in mijn ogen toch het beschermen van de burgers en de kinderen. En niet ervoor te zorgen dat een pedofiel hier veilig kan rondlopen. Venray Pedovrij gaat dit weekend actie voeren. De groep gaat de straat op om mensen te waarschuwen voor de aanwezigheid van de veroordeelde pedofiel. We hebben een folderactie op touw gezet. En daar willen wij dus, wat de burgemeester niet doet, is het niet informeren van de burgers. Dat gaan wij dus wel doen. Dat iedereen moet weten wat voor varken hier komt wonen. Dat iedereen weet als ze hem zien dat ze in actie kunnen komen. Want zo iemand hoort hier niet op straat te lopen. Daarnaast heeft de actiegroep contact opgenomen met de gemeente. Ze hebben een aantal eisen gesteld met betrekking tot de komst van Benno L. Ja, we willen gewoon dat iets wordt gepubliceerd dat hij hier komt. We willen dat erna wordt gekeken hoe groot de kans is bij hem op herhaling. Nou, dat lijkt me vrij groot, want zijn geest is al vrij verziekt. En hij moet gewoon zo snel mogelijk verdwijnen.
Daar zijn we heel buiten. Waar Benno L. dan naartoe moet gaan, weer op zoek naar een andere gemeente? Tom van den Hoek heeft een andere oplossing. Hij moet gewoon helemaal niet meer op straatbeeld te zien zijn. Wat zou jouw voorstel dan zijn? Ja, dit soort mensen verdienen eigenlijk, als de wet anders zou zijn, zouden ze doodstraf verdienen. Theater op bezoek in Venray is op zoek naar nieuw talent op het gebied van zang, dans en theater. Op woensdag 3 juli van 8 tot 10 uur is er in Hotel Asteria in Venray een auditie waar iedereen de kans heeft om zich een plekje te verwerven in een nieuwe theatershow die in september van dit jaar van start gaat. Mirna van Rens, die jarenlang deel uitmaakte van de cast van Theater op bezoek, heeft haar afscheid aangekondigd. Door drukke werkzaamheden ziet de 37-jarige Venrayse geen kans meer om ook volgend seizoen de repetities en de reeksvoorstellingen te doen. Ze gaat echter niet verloren voor het gezelschap. Ze blijft de choreografie van het dansen verzorgen. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog maar bewolkt. Ook overdag blijft het droog en zijn er opklaringen. Het wordt ongeveer 21 graden en er staat een zuidwestenwind. Ik wens u een prettige avond en graag tot morgen.